Ja, ze wisten natuurlijk daar ook niet meer of, hoe het nou eigenlijk, welke kant het op moest. Dat is ook moeilijk, dat weet niemand meer. Je weet toch niet meer of je rechts of links moet. Ik zou je sterker vertellen wat mij vanmiddag gebeurde. Vanmiddag rijd ik in de Van Baanestraat. Moet je goed horen, dat is heel merkwaardig wat er gebeurt. Een staaltje van wat er gebeuren ken met de minste. Ik rijd, nee, stil even. Ik rijd in de, wacht nou even, laat mij nou ook wat zeggen. Ik rijd, wacht nou even jongens, ik rijd in de Van Baanestraat. Het is heel merkwaardig wat er gebeurt. Dus het was een uur of twee, iets later, maar dat doet er helemaal niks toe. Zal het iets voor tweeën zijn geweest, het verhaal blijft hetzelfde. Ik rijd in de Van Baanestraat, goed luisteren. Er rijdt een auto voor me. Die slaat linksaf met zijn richtingwijzer naar rechts. Ik zeg, dat is Andriessen. Ja, wacht nou even. Hij was het, maar Aantjes reed. Samen in één auto, samen het nieuwe jaar tegemoet als twee goede vaderlanders om benzine te sparen. Want we moeten zuinig zijn. Zuinig zijn, zuinig zijn, zuinig met elkaar. Zuinig zijn, zuinig zijn in het nieuwe jaar. Lichtjes uit en kaarsjes aan, lekker vroeg naar bed toe gaan. Maar ook in het donker mondjesmaat. Zuinig zijn, zuinig zijn, de koek is bijna op. In een tent zit een vent, laken op zijn kop. Blaast hij op zijn toverfluit, gaan bij ons de lichtjes uit. Grote mensen in het donker bang, kamelen op behang. zuinig zijn, allemaal op de fiets. Zuinig zijn, samen doen we iets. Zuinig zijn kan zalig zijn, kost misschien wat sabelpijn. Denk maar, een kameel zit eens zo hard. Zuinig zijn, scheelt een heleboel. Zuinig ook met grapjes zijn, over van der stoel. Ik heb het ook zijn baas beloofd, de hele bui komt op zijn hoofd. De arme jongen ziet al wekenlang kamelen op mijn arm. Zuinig zijn, vandaag. En net weer als in oorlogstijd, olielampje laag. Buiten rijdt de paardentram, thuis de stal van Bethlehem. Jezus, de gezelligheid komt terug. Zuinig zijn, zalig zijn, fluitketeltje fluit. Kolenkachel is weer aan, televisie uit. Wat nu nog onmogelijk lijkt, heeft de Arabier bereikt. Dankbaar tekenen we levenslang kamelen op aan. Vreemde wereld en vreemd leven, waar we in terecht zijn gekomen, meneer. Je kan niet meer veranderen. He, het is gek eigenlijk. Je zit in een wereld die je niet zou willen eigenlijk. Je kan er niet af. Nee, het is een diepe filosofie. Of is dat alles gedacht? Nee, het is, bedoel, het is gek ook. De mensen gaan langs elkaar heen. Ze schuiven langs elkaar heen. En het echte contact wat je vroeger had, is weg. Is niet meer. Nog een keer met een kettingbotsing of zo. Waar hebben de mensen nog contact met elkaar? Waar zeg ik? Ik kan niet verstaan, wat zeg je nou? Nee, maar best wat zeggen als ik er ergens op slaat. Ik weet niet wat ik nou versta. Ierland versta ik. Of is dat fout? Ierland? Wat bedoel je daar nou mee of zo? Oh, dat de mensen daar ook botsen of zo? De geloven, mevrouw zegt, de geloven botsen in Ierland. Dat is een mooie gedachte, mevrouw. Ja, dat is er zo. Ierland, daar moet je helemaal niet aan denken. Wat daar gebeurt niet. Hè? Slaan ze elkaar ecumenisch de hemel in onder het motto God is dood en nou de gelovigen nog. Ierland, wat er in Ierland gebeurt, ik zeg wel eens in Ierland, wat is daar een spons sterveling nog waard? Eigenlijk, je bent ermee gaan leven, hè? Maar weet je dat de Ieren ook zelf zeggen, is er een leven voor de dood? Ierland, als ik in Ierland denk, dan word ik eigenlijk treurig in mijn hart. Denk je, Dominique Paisley. Smaakmaker van Calvijn. Ja.
Ierland, Ierland, Ierland. Weer zo'n land waar niemand weet wie gelijk heeft. Er zijn veel van die landen eigenlijk. Daar kun je in verdiepen, weet je niet meer wie. Juist zo'n avond zit je erover na te denken. Het is het heerlijk met een uitgesproken mening te kunnen leven in het land van zwart en wit. Zolang de twijfel nog niet is gerezen, gaat het van dit is dat en dat is dit. Je wist zo zeker bij de witte kruisen van Magraten, we moeten dankbaar zijn. Hier slapen de soldaten, die hebben de vrijheid uit het vuur gesleept. Zij zijn gesneuveld, wij hebben het overleefd. Ja, maar hun zonen gingen weer op het oorlogspad. Die gooiden in Azië dorpen plat. Ga je dan wel even zwaar aan tillen. Je kiest een beetje minder vlot partij. Je weet niet meer precies wat je zou willen. En toch hoor je eigenlijk ergens bij. Maar ja, voor je het weet, heb je weer een standpunt ingenomen. De vijand is opnieuw gekomen en die doet dingen. Waarom doen ze dat? Maar die anderen waar jij bij wou, die doen het ook. En waar blijf je nou? Ach, als je niet kon denken, ging het misschien beter. Nog even en de klok slaat 12 uur. Wij vieren oud en nieuw bij Jet en Peter. Het kaarslicht met schaduw op de muur. We gaan elkaar omhelzen en opnieuw beminnen. Als ze dan maar niet weer, in godsnaam niet weer over Israël beginnen. Want hij heeft een mening die van ijzer is. En als dan de onze toevallig maar een heel klein beetje grijzer is, dan worden de schaduwen wel griezelig lang. Kamelen. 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 Op de hang.